Ja, we hebben hier een rustige hoop willen. Er komen net grote prestaties natuurlijk. We leven, hè? We weten dat we dat lichaam naar broeken kennen. En dat is zo mooi, hè? Dat is geen fantasie, maar je knapt er echt van op. Ja. Je moet even de energie opbrengen om erheen te gaan. Soms dan denk je, god, het is koud. Maar als je er eenmaal bent en je komt thuis, dan kun je alles. Ja, maar hij heeft ook wat beleefd, hè? Want die had dit te vertellen, we zitten met, dus ik maar zo'n leuk ploegje. Nou ja, maar die komt van Solis-ter-Veen en die komt van Harkema. En je praat hier een keer. Ja. En als je wat verzint, nou, dan steek je gewoon een kop onder water. Denk nou, kan ik je zin aan dat ik praat van ziektes en kwalen. Nee, maar dat is zo makkelijk in het water, hè? En Jo komt hier op een fiets, hè? Ja, ik ben net van die fiets te slaan. Want hoe lang is die erheen met de fiets? Ik ben altijd een uren onderwijs. Ja, het lijkt natuurlijk al hoe de wien is. En, ja, een uren en dan zwemmen en weer een uren brand. Ja. Doe maar. Vreselijk knap, hè? Dan is het toch ontzettend knap. Ja, maar ik ga ook een mooi ding in mijn leven. Ik loop wel 2 keer de wereld rond samen met de fiets. En Jo, kom maar de taxi? Ja, ik kom met de taxi, want anders kan ik hier niet meer komen. Ik kom niet meer op de fiets, dus ik moet met de taxi komen, anders kan ik niet zwemmen. Nou, dat gaat prima. Nou, als je een knappe chauffeur altijd. Ja. Mooi beet, moest ik gewoon aan en stapt ze. Rustig vandaag. We gaan ook achter de ramen te kijken. Ja, als je moet zwemmen binnen, dat is jongen, ja, Mek. Ja, is zo. Ik heb altijd weer dezelfde Jean. Vorige week zei ik van die Johnny Jordaan en zo met tante Leen, die zong vroeger ook wel mooi, hè? Ja. En dan hebben we voor dagelijks van nou Johnny, zing een liedje voor jou alleen. No Johnny, want voor mij ben je nummer 1. Zing een lied met een lach en een traan. Ik zeg hem dan zat jaren zwemmen en keuveling. Bij hem het de hele tijd toe. Nou, zij had natuurlijk, ik volg haar tenniscarrière, want ze had enorm tennis. Ja, dan kent ze alle namen van alle landen, van die tennissers die erbij komen. Oh, dat vind ik zo leuk, want dan kijk ik nou naar Wimbledon en ik denk, verdorie, daar zit Ilse Nastase. Wat is die oud geworden? Ja, die man die ziet mij niet, maar dan had hij hetzelfde gedacht. Ja, maar dat is het nou juist. We kunnen zo vreselijk lachen samen. Dan moet ik zien dat ik aan de kant kom, want ik heb altijd vreselijk kramp in de kuit. Ja. Goeie. Wat ben je onderwan? Hoe dat zeg? Nou ja, dat gewoon. Ik doe niks meer. Nee? Nee joh. Nee, vannacht nog wat lam vang je, dat nou even rustig aan. Nou dan. Wat lam vang? Ja. Mogen we dat even zien? Ja, wees. Hé. Hey. Trek eraan. Ja, hier even hier nachtje. Zo. Zo. Dus die ben vandaag gekomen? Ja. Beide goed zo? Ja, best. Ach, ja. Ja, dat. Het is al nou wat scheepje, dat het we malken genoeg. Dat. Ze hebben vanmorgen mooi in het hak om dat. Je bent boer West? Ja, ja, vroeger. Jongetje 20 ben je wel ophouden. En nou het werk hier wat om? Ja. Altijd wel werk je een groot hiem. Nou, een grote tuin. Ja. En je hoeft net meer. Nou, je kent jezelf een tijd van dat. Ja. Beetje rustig aan. Ja, ja wees. En als je hier wat omschalen, wat denk je dan aan? Zoveel ding, joh. Ja? Ja. Dan neem we zo wat. Maar je moet net een volle praktiseren.
Die met leven nemen als het komt. Nou? Ja.